We staan hier voor de Sint-Baafs in Adenburg. Waarom staan we hier? Omdat de schildersvereniging Aqua-Art, dat zijn een groep professionele beeldende kunstenaars uit heel Zeeuws-Vlaanderen, hier hun jaarlijkse tentoonstelling houden. Voorheen hebben we een tentoonstelling gehad in Axel en in Sas van Gent. Hier in deze kerk is nu te zien wat we afgelopen jaar hebben gemaakt. Er zijn verschillende disciplines, de toegang is vrij en we zijn hier de hele maand september, dinsdag tot en met zondag, tussen 11 en 5 is het geopend. U bent van harte welkom. Ik ben Gerda Muizenbelt, ik woon in Zeeuws-Vlaanderen, bij nummer 1. Ik heb dit jaar besloten een statement te maken door dieren te schilderen die in nood verkeren. Omdat ik vind dat wij in Nederland en in de hele wereld verkeerd met dieren omgaan. Ik ben André van Opdorp. Ik hou me bezig met etswerk. Kleine etsen, op koper maak ik die. Die zijn gebaseerd op bizarre en gekke of vrolijke figuren. Die kun je zelf ook zien in tegels of in de wolken of op vloerbedekking of op oude muren zoals hier bij de kerk. Het zijn allemaal kleine verhaaltjes waarin ik natuurlijk wel een invulling aan geef. Ik zet er ook een titel bij, maar je kunt die verhaaltjes ook zelf gewoon bedenken. Verhalen die bij jezelf passen. Ik ben Riek Sandersen, ik ben keramiste en ik werk met keramiek, klei. En ik ben geïnspireerd door het water, de Schelde, waar ik woon daar. Elke dag kijk ik op het water van de Schelde en ik zie daar de bewegingen, ook containers voorbij varen. Dus het geeft altijd een beweging op het water en dat boeit me. En dat wil ik weergeven in mijn objecten. En dan wil ik bouw een werk op. En de bovenste laag, die doe ik, als het eenmaal droog is, de bovenste laag, dan wil ik daar een beweging in geven en dan doe ik natte klei op. En dan gaat het heel spontaan krakeleren. En dat geeft een natuurlijke weergave wat ik wil zien in mijn klei. Frans! Je bent er zo. Net op tijd. met de landing van het vliegtuig nog in mijn benen, maar goed. Mijn werk staat hier op deze 2 soffels, die glasplaten. Het is allemaal glas. Mijn werk gaat eigenlijk over de magie van het ontmoeten. Alles wat ik tegenkom kan bij mij iets triggeren waarvan ik zeg van, daar ga ik iets mee doen. Deze 4 komen uit de serie Sporen. Overal waar ik kom, laat ik sporen na. Als ik weg ben, ben ik er toch geweest, want de sporen die ik nalaat, die zijn er. Dit zijn sporen van het werk en alles wat er omheen gebeurd is. Het hele gedachtegoed wat erachter zit. De mensen waarmee ik de zaak heb besproken. Zus en zo moet het worden, dit en dat gaan we doen. Het heen en weer rijden, enzovoorts enzovoorts. Het totale pakket is hier te zien in de glasplaten. Dit zijn er 4 uit een serie van 18. Dus dat is het. Dankjewel. Ja.